Uitkomend voor de regio Midden-Limburg, Oud-Zusteren, wordt het Gwen met Dit zijn mijn dag. We gaan naar Lemmerich. En daar zit Ger Hoofdwijk. En Ger Hoofdwijk te maken onderdeel uit van de groep Cartouche. Ger, du bent ook een van de schrijvers van het nu liedje, hè? Dat klopt, Henk. Dit jaar heb ik metgeschreven, ja, samen met Thijs Arts. Hebben we de tekst gemaakt en Guus Kids uit de muziek erbij gemaakt. Guus Kids ook natuurlijk van Cartouche. Wie komt je bij die kreet, de gijs uit de fles? Ja, het gaat over het verlangen wat er is, wat er normaal al is. Hè. Als het 5e seizoen afgesloten wordt en de gijs die voorbereidt op de 11e van de 11e, dan is er al verlangen. En ja, dit jaar wordt dat eigenlijk nog veel sterker doordat alles ja, een beetje op het beeld op zwart ging, om het zo maar te zeggen. Ja, de gijs uit de flash is dus het moment waarop opnieuw morgen waarop gaat gebeuren wat er moet gebeuren. En ja, zo zijn we erop gekomen. Ja, je hebt voor het clipje gekozen voor allemaal hoogtepuntjes van Cartouche. Een van die hoogtepuntjes binnen van het LVK 2006 worden het. Wie chic zou dat zijn om in de huidige samenstelling nog eens een keer het LVK te winnen, Ger? Ja, dat is het richtig. Hè. Ik bedoel, Guus en Geert die hebben natuurlijk al eens metgemaakt met de destijds bezetting van Cartouche. Voor Robert en mij zou het de eerste keer zijn. We zijn uiteraard eerst content als we ons kwalificeren voor de finale. En ja, als we in de finale staan, dan willen we ook natuurlijk naar de trofee griepen. Maar goed, met ons samen nog 44 anderen natuurlijk. Ja, is er veel concurrentie of zeggen ze van nee, het is broederlijk en iedereen gunt het elkaar wel een beetje? Ja, ik denk dat iedereen wel zijn uiterste best doet en wil winnen, maar ik vul daar geen concurrentie in. Voor mij is muziek is allereerst, ja, is gewoon, daar moet je plezier aan hebben. En ja, dat er een wedstrijdelement in is, maakt het leuk en maakt het spannend. Maar ja, ik ben meer van de Olympische gedachte. Goed zo. En dus thuis ook in de halve finale op het allergrootste muziekpodium. In ieder geval van Limburg en misschien wel van Nederland. Ik ga hem aankondigen. Let op de clip, de prachtige dame die er zit, de mooie fles en alle hoogtepuntjes van Cartouche. We gaan kijken naar de gijs uit de fles. Hoe het komt voor Lemmerich van Cartouche.